the energy vibration reading voor Lezing voor de boodschappen Sun, Moon, and Rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. En bedankt voor de hulp, oké? Niet vergeten om te delen deze video's en deze energy. En we gaan even kijken. Deze week is een aarde element en het is zeer positief. Daar is heel veel oplossing van situatie, heel veel oplossing. Heel veel situatie wordt nou opgelost, oké? En dat is best wel goed. Nou, als we gaan even kijken en we gaan even zien wat hier speelt. De week is van de 25 tot en met de 3e en dat is zeer, zeer positief. Nou, in deze week, ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en luister naar je Sun, Moon en Rising sign, crosswatch. Nou, daar is een situatie dat sommige van jullie emotionele situatie, maar positieve emotionele situatie op maandag, dinsdag, je staat stevig op de grond en dat is goed. Dan hebben wij een situatie, nieuwe liefde. Nieuwe liefde komt naar je toe en je gaat en wordt succesvol. Good news komt over een deceptive situatie dat iemand heeft gedaan. Deze persoon is ouder, deze persoon is 65 jaar en ouder en deze persoon heeft iets deceptief gedaan. Dan de energie van de hermit is hier en je krijgt en je komt achter wat speelt. Je krijgt en je komt achter wat speelt en dat gaat tot een eind komen. De mensen die zijn zeg maar 18 tot en met 45 hebben een situatie in deze week. Het is geen goede situatie voor jou, vanwege dat je probeert deceptief iets te doen. Dus als je bent tussen de leeftijd van 18 en 45, er is een beoordeling dat komt op jou, omdat jij probeert een deceptive situatie te doen. En je wordt gepakt daarvoor. Dus mannen of vrouw. En je hebt een narige spelletje gespeeld voor een heel lange tijd. Als we bekijken de energie met de visgrave of Scorpionnetje man. Die ga je helpen om aan veel werk om te komen, oké? Die ga je echt helpen om veel werk bij te komen, aan te komen. En dit is best wel goed. Een nieuwe start komt daar voor jou, oké? Dus als je bent op zoek naar werk, het is een goede week. Je gaat multiple opportunities, multiple kansen komen op je bord. Als we bekijken, sommige van jullie die hebben al werk en je zit in een nieuw werk. Je gaat stevig in je grond staan, maar je gaat in een team werken en dat is best wel goed. Nou, de energie van de cups, de as van cup, dat is zo goed, omdat je wensen en droom gaat in vervullen in deze week. En dat is best wel positief. Dus als je bent op zoek naar nieuw liefde, of je gaat tegen goede mensen bijkomen in deze week. En het is best wel goed. Sommige van jullie is op zoek naar nieuwe mensen, nieuwe situatie in je leven. En dat is zeer positief. Nou, de energie van de 6 van staven is hier. En dit is een zeer positieve energie. En dit is nieuws komt over de nacht. De koningin van de ram, leeuw of weeskal over een deceptive situatie dat hij heeft gedaan. En justice gaat keihard op hem komen. En dit is best wel goed. Als we gaan even kijken, je intuition vrijdag was goed. Je had gedacht over iets. Je intuition vrijdag was best wel goed. En dat is positief vanwege doordat een situatie dat speelt is nou
een eind is toegekomen en je ziet de waarheid van de situatie. Dat is best wel goed, omdat je wordt zeer succesvol over deze situatie. Je komt zeer succesvol uit over deze situatie. De energie van de energie van help, je krijgt help en door deze help komt verandering in voor jou. En dit kan verandering van een contract, oké? Dus je krijgt help en verandering komt in voor jou en dit kan verandering van een contract. Nou, de mensen tussen de leeftijd van 18 en 45, dat was een situatie dat je probeert iemand te materialistiek benodigd om te nemen en het komt down op jou vanwege dat de waarheid gaat even boven water komen. En echt, de waarheid komt echt boven water. Oké, sommige van jullie proberen iets om te doen en je wordt, so it says, je wordt kapot. Oké. Je wordt kapot. Nou, de 9 van staven, dus je bent beschermd, je bent klaar. Sommige van jullie zijn beschermd en je wordt succesvol hierover. Echt beschermd en je wordt succesvol hierover. En dat is best wel goed. Ik zie een situatie die hier speelt voor sommige van jullie met de organisatie. Je gaat goed nieuws van de organisatie krijgen. Dus iemand dat is een visgreep of scorpiontje gaat goed nieuws aan jou geven. Omdat en die gaat je zeggen, weet je, je kan een betere positie krijgen of dat soort van ding. En je gaat het best wel nemen. Die ga je of een betere positie en je gaat het best wel nemen. En dat is best wel goed. Die energie van de organisatie, goed positief nieuws, dus je krijgt 2 keer goed nieuws. Voor jullie, het kan je boss zijn, dat is een visgreep of scorpion, of het kan iemand in markten, maar die gaat jou helpen. Misschien heb je nu heel veel werk om te doen en dat soort ding. Maakt niet uit, omdat je gaat het allemaal afkrijgen en dat soort ding. En dit is best wel positief, omdat een organisatie gaat echt goed nieuws aan jou geven. Goed informatie komt aan je. Success is here twice. The energy of the star. En zeer, zeer positief. Succes met de organisatie, succes met het bedrijf, succes met een situatie. En dat is alleen voor de mensen, de oude mensen, zeg maar zo, de mensen 45 jaar en ouder. Heel veel succes komt in voor jou en voor de mensen die is op zoek naar liefde. Sommige van jullie kunnen iemand net uit ontmoeten en nou draai je rug en nou kijk je verder uit, oké? Dus dat soort van spelletje dat speelt in deze week. Nou, we gaan even kijken. Daar is 2 kaarten. Dit is kaart 1. Dit is kaart 2. Kaart 1 zegt de mouse spirit. Bekijk de kleine details. Bekijk de kleine details. Daar moet je gaan kijken. De kleine details. Oké? Whoever that speelt, kijk de kleine details. En dan de tweede is the hummingbird spirit. And it says, love is all around you. Love is all around you. So you have the hummingbird spirit and it says love is all around you. En this is best wel goed. Dus, dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve week toegediend. Namaste, tot de volgende keer.